trots reiziging ben ik er eigenlijk achtergekomen wat vrijheid is. En daardoor ben ik eigenlijk visker geworden. Dat je net altijd tussen 4 of wal hoe te werken. Ik ben Frederik Visserman en ik kom uit Heeg. En ik ben de laatste beroepsvisker in Heeg. Dat heb ik van mijn huid overgenomen. Ik ben sowieso de nieuwe generatie. En ik ben over 44 jaar. Maar het betekent vet. Dus nu wordt het 4 jaar of zo uit het water op. En dan eerst voeken en dan zien wat het daar brengt. En dat het voeken liggen en soms wat skiermaatje en nou ja. Toen ik betaald had dat ik viskerman wilde zoeken, toen ik na 2 weken voor zakkenpaard, ben ik saai meer erg. Want je moet gewoon leren hoe je telen moet. En als het water in die voeken zit, dan wordt de voeken 2 keer zo zwier. Dus toen ben ik met die kraan weer nu te vinden en dan heb ik voeken maken, maar je oogjes eronder dat ik ze omheen leppelijk heb. En dan leeg ik eerst de vis in het net. Buiten boord. En dan ging ik eigenlijk heel weinig te sjouwen en dan ging ik met die kraan takel ik de voek omheen. En dan rent de vis en de hiel die rent vanuit het leegste punt en daar zitten ze er in de oren net en dan schep ik later de vis op boord. En die hiel nemen we mooi. Het mooiste moment, nou ja, dat moet het prachtige water zijn en dat wij van een mooi maken hebben. Dat je samen niet keer eerst met één knipper met van wat is dat? En dan zwemt er gewoon een reden gewoon midden op een maar eigenlijk. Ja, dat ben prachtig moment. Dan zie je echt dat de natuur gewoon niks onderloopt van de meesten die gewoon lekker gaan gaan. En zo ja dat. En dat is het mooiste wat was toen uit die zien kom ik echt. Dat is gewoon prachtig, dat is schitterend. Daar geniet ik van. Ja, hoe ik het allemaal breng? Ja, via restaurants en via lokale dingen. Snel niet de groene markt nemen we dat aan in de Gastenlanden. In Ries. Het is een beetje een duurzaam aspect, zeg maar, van op goede natuurlijk spul en biologisch. Daar staan we dan mooi met de riekjes toe. En dat is altijd een grote hit. Ja. Ja, dat is hartstikke leuk, de laatste keer. Oh ja man, ja, zeker weten. Heerlijk zo. Oké, mijn pond zien pakken. Mijn compagnon die fileert de hiel en die vergeet dat op broodjes die hiel af, ze vergeet het zo vast op de kinderen. En dat is al die jongen, de meesten die er op taak komen, dat zijn hartstikke nofelijke meesten. En ja, dat is gewoon fantastisch. Dat is mooi om te zien op hoe meesten dat dan toch waarderen.
Door het reiziging ben ik er eigenlijk achtergekomen wat vrijheid is. En daardoor ben ik eigenlijk fisker geworden. Dat is eigenlijk wel de hoofdreden. Dat ik ze echt zie dat de vrijheid zo wat doet en dat je net altijd tussen jou en wal hoe te werken.